Sinds in Nederland koning Willem-Alexander op de troon zit, worden de koningsspelen al bijna traditioneel op de vrijdag voor Koningsdag gehouden. Basisschool Eigenwijs van de kerkdorpen Oerlo en Kasterij combineerde de spelen met een sponsorloop voor UNICEF. Nadat de leerlingen het Koningsdaglied als opwarmertje hadden gezongen, verschenen de kleinsten aan de start om het sportpark de Heesakker 10 minuten lang zoveel mogelijk rondjes te rennen. Ja, we hebben bij Basisschool Eigenwijs gaan we dus altijd voor een goed doel. Elk jaar hebben we een goed doel. Vorig jaar hadden we weer een plaatselijk doel en nu hebben we gekozen voor UNICEF. Deze loop wordt georganiseerd omdat de kinderen bij alle mensen in het dorp geld hebben opgehaald om UNICEF te gaan ondersteunen. En als tegenprestatie moeten de kinderen natuurlijk wel hun rondjes maken, want vaak zijn de kinderen gesponsord per rondje of met een vast bedrag. En de tegenprestatie is nu aan de gang. Behalve de leerlingen renden ook de leerkrachten, directeur Hans Hebbe en zelfs wethouder Lucien Peters in het lentezonnetje mee. Ja, ik vind het gewoon ontzettend belangrijk dat jongeren op deze leeftijd al leren dat er ook iets is om mee te doen. En de school heeft dat nu georganiseerd, Oerlo Kasterij, ouders en kinderen doen er allemaal in mee. En ik heb gehoord dat ze een geweldig bedrag opgehaald hebben met deze UNICEF sponsorloop voor die kinderen die het niet zo goed hebben als ons allemaal. Dat is geweldig en dat vind ik gewoon ook aan mijn stand verplicht om dan mee te doen en me in te zetten voor dit geweldige doel. De kinderen van de bovenbouw hadden eerder al gastlessen van UNICEF gekregen om ze bekend te maken met het doel waarvoor ze het geld bij elkaar renden. Dit jaar gaat UNICEF het geld vooral besteden aan de honger in Mozambique. Maar de honger is natuurlijk wereldwijd, dus niet alleen naar Mozambique, maar naar alle kinderen die het nodig hebben. Op de hele wereld gaat dit geld. Ja, groep 5 tot en met 8 hebben gastlessen gehad. Daarin werd informatie gegeven over ondervoeding. En vooral van wat kinderen echt, waar ze aan terugdenken is van hele dunne kinderen en ze hebben niks te eten. En vooral de vraag die mevrouw stelde was, wij stellen de vraag, wat eten wij vanavond? En zij stellen de vraag van, hebben we vanavond iets te eten? En dat heeft de kinderen wel aan het denken gezet. En ook na deze krachttoer was de informatie van UNICEF nog goed blijven hangen. Om kinderen eten te geven in Mozambique. Om de kinderen in Mozambique eten te helpen. Voor kinderen te helpen in Afrika en zo. En hoeveel rondjes heb je gerend? 24. 22. 19. Ergens rond de 15 geloof ik. De inspanningen van de 140 lopers leverden een mooi bedrag voor UNICEF op. €16,05. Ik heb er 4 intussen. €6. 27 euro. Nou, dit is echt helemaal geweldig, want wij stonden echt erg verbaasd. We hebben afgelopen woensdag het bedrag geteld. En we hebben het geweldige bedrag van ruim €2000, om precies te zijn €2000, 69 en 29 cent. Na afloop van de UNICEF-loop konden de kinderen nog flink sporten om vervolgens te gaan genieten van een welverdiende meivakantie.